Nou, mooi. Ja. Lunchcafé Anders is een lunchcafé waar horeca en dagbesteding samenkomen. Dus lekker eten, drinken, gezellig eten. Waar mensen met een beperking of afstand tot de arbeidsmarkt ontwerp binnen. Ik werk hier zelf aan de vakkant als begeleidster en dus een stukje horeca, dus drankjes, kleermeidje. En ik ga een kok in de keuken die zorgt voor de lekkere gerechten. En daarnaast ga ik op dit moment 4 werknemers met een beperking aan het werk. Voor leren, dat vind ik het allermooiste werk die ik doe. Dus dan leer ik nadien leren hoe de lepels en sjaken en messen klimmen in die plekken. En dan in het bestekpotje door, zodat die meesten gasten komen te eten. En nou, dat vind ik wel heel belangrijk. Mag ik eerst nog even Van jongs af aan werk ik in de zorg, gehandicaptenzorg. Eerst in het Wenjen, ga ik roemtol weer dienen. Daarna PGB bij mensen thuis. En toen kwam ik op een gegeven moment bij Brownies en Downies in Drachten. En daar had ik super mooie jaren hoorn. En toen dacht ik, volgens mij mist Doc hem dit nog. Dus ik ging ervoor, ja. Toen heb je er een hele mooie werkplek voor. Jawel, liefabel. Ja.